Beste mede-uitvinders wij, Anne, Astrid en Joppe en Helene hebben een uitvinding gemaakt die de wereld beter en leuker maakt. Wij hebben een uitvinding die het alle twee heeft, namelijk plastieken. Het is afgeleid van het sorteren in het Frans. We zullen uitleggen hoe het werkt. Ik heb hier een flesje. En het is leeg, maar in welke vuilbak moet dat nu? Wel, ik steek dit in de mond van plastieken. Hij zal het afval scannen en zich naar de juiste afvalbak draaien. Dan klikt hij erin. En dan komt hij in de juiste vuilbak terecht. PMD dus. We hebben ook KVA, Bereid afval en GFT. Klas C helpt dus iedereen bij het sorteren. En als er een vuilbak vol zit, dan bast hij. Dit is dus leuker, veel leuker en beter voor het milieu. Bedankt voor het kijken.